Ik voel me gelijk een stuk blijer. Ik heb. Goedemorgen, het is zondagochtend. Ik ben net wakker. Ik ga even thee zetten. Zij is boven aan het spelen, dus het is hier een oma's van rust nog in de kamer. Zo grappig, ik was net buiten bij het konijn aan het kijken. Oh, die laat ik trouwens nooit zien. Ik zal het zo, als ik het niet vergeet, even doen. En er zaten twee kraaien bij de hok en die hadden interesse in haar eten. Dat konijn werd helemaal wild, die was zwaar aan het wegjagen. Ik heb echt even voor het recht staan kijken, het was echt grappig. Maar konijn moet er niks van hebben. Dus die is echt heel fel daarnaar. Die verdedigde de hok echt op mijn tong. De thee is nu toch nog te heet. Dus ik loop al gelijk even de tuin in. Dan kunnen jullie Sarah zien. Dat gaan we gelijk even doen nu. Dit is Sarah. En Sarah is nog een beetje wild. Want... die vond de kraaien het niet zo leuk. Hi. Dus Sarah is een beetje fel. Waar ben je nou? Yeah. Hi. Ik mag er ook echt niet aaien nu. Want ze is echt nog in de verdedigingsmode. Maar je bent wel lief, hè? Ja, je bent een liefie. Ik heb me gedoucht, aangekleed. Ik heb dit leuk jurkje aan van Warehouse. Ik heb trouwens allemaal beddengoed liggen, want ik heb bed net ook afgehaald. Het zit in de was. En mijn slip is van Havaiana. Sarah roept, dus ik ga even kijken wat er is. Zo stom. Ik was in huis aan het rommelen en ik denk het wordt zo wel wat warmer. Maar ik ging net op mijn app kijken en ik zie dat het eigenlijk niet echt veel warmer gaat worden. Het zou 19 graden worden en nu staat er dat het nog maar 17 graden gaat worden. En het is nu al 16 graden, dus ja, vaak 1 graad erbij. Maar ik ga me even omkleden, want ik vind het echt te koud. Ik krijg het ook gewoon niet warm. Maar wat ga ik aandoen? Ik voel me gelijk een stuk blijer. Ik heb deze top aan van Warehouse, geloof ik. En broek van Ishii en gewoon mijn slippertjes, want ik blijf nog steeds gewoon thuis vandaag. Oh, en ik bouw een beetje. Net mijn beddengoed wassen en die onderlakens, maar ik heb er dus twee, die zaten dus allebei in deze was. Dus die zijn nu allebei nat. Dus nu moet ik maar hopen dat, dat in ieder geval een van de twee dadelijk op tijd droog is. Want ik heb er twee en ja, anders kan er geen in het bed. Dus ja, ik heb wel even alle ramen opengezet dat het lekker door kan luchten. En de hoop dat dat dan wel helpt. Oh, ik heb geen zin om iets te doen vandaag. En nu ga ik beginnen aan de tuin. Het is wat warmer geworden. En we gaan zo barbecuen. Dus ik ga even de grote tafel schoonmaken. Stoelen schoonmaken. Het is wel iets warmer geworden. Maar ik ben wel blij dat ik me heb omgekleed. Want het is echt te koud verder. Oh mensen, echt, het was heel gezellig en ik heb lekker gegeten, maar echt, oh, ik zit zo vol nu. En het lijkt echt of het weer nacht is, terwijl het is gewoon nog licht buiten. Maar goed, ik lig ook niet echt in de handigste hoek. Oh, ik heb wel geëdit net. En ik ben echt heel vroeg klaar, maar het was zo te editen. Dus het is nu 9:15. En ik ben gewoon klaar met alles wat ik moet doen. Ja, dus Marco komt straks pas thuis, dus ja. Ik heb geen dingen die ik echt moet doen.
Dan kan ik eigenlijk best wel slecht tegen me, altijd wat te doen hebben. Ik kan wel veel meer kijken, maar... Ja, zelfs dan heb ik nog tijd over. Dus ik moet even verzinnen wat ik wil gaan doen. Ik verveel me echt de beste elke keer. Omdat, ja, het is allemaal zo beperkt. Ik heb gewoon zin om echt de dag even weg te gaan. Maar dat gaat niet. Dus... Ik leg nu de fiets in de lucht, want... Ik heb een beetje stijve spieren of zo van het thuis zijn. Ik weet niet wat het is. Je weegt toch minder en anders. Maar ja. So be it. Ik, ja. Ga mij even door met vervelen. Ik ga voor nu deze film maar even kijken. Was wel weer leuk om weer een filmpje te kijken. Ik heb meer films gekeken dan in de afgelopen jaren, geloof ik nu, de afgelopen weken. Maar goed, ik ga lekker naar bed. Morgen best wel veel te doen. Dus ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet je natuurlijk niet te abonneren en een duimpje achter te laten. En dan hoop ik je morgen weer te zien. Doei doei!